De meeste mensen gooien haar stikkende god sa in het jiskevet. Gewoon mensen lid het maatje. Maar de komende fjouw sneun kan je er ik wat oors mee doen. De artistieke repairshop in Ljouwert maakt het kunstwerkjes van Jo Rommel. Kunstenaar Michiel Braaksma die biedt het spitsen aan. Ik heb wel even een voorbeeldje zien. Ik heb hier een mobieltje. Dat is zeer duidelijk stikken. En ik denk van ja, wat kan ik hier nou nog mee doen? Nou, ik heb er een soort twaalluik van maken. Ik heb een Leeds boekje. Daar staat op How to Send Smoke Signals. Mooi een pakje lucifers. En dat heb ik insealed. En dan is het een heel poëtisch Leeds object. Je moet het dus net verwachten dat je gewoon weer als nij waarom krijgen. Maar dat is ook net het doel van deze repairshop. Dit is eigenlijk om mensen bewust te maken van onze waaigooi-cultuur. En hier wordt een verbinding lijnen tussen cultuur en het circulaire. Door iets te maken wat refereert aan wat er al was, maar wat als kunst gaat functioneren, hopen we mensen te inspireren om die nieuwe economie, in dit geval die circulaire economie, te gaan omarmen. En de kracht van kunstenaars is dat zij daar een beeld van kunnen maken, dat ze ons kunnen voorspiegelen hoe iets kan worden. Alle weken zullen een orenkunstenaar onder slag in de repairshop. Braaksma heeft een week de tijd om wat nijs te maken van alles dat er Joert binnenkregen het. En daarna is het de beurt aan de volgende kunstenaar.